Er is op korte termijn geen uitweg uit het conflict tussen Israël en Hamas. Dat zegt de 22-jarige Valerie Motmans uit Houthalen-Helchteren vanuit Tel Aviv. De Limburgse woont al 9 jaar in Israël, waar ze 2 jaar geleden legerdienst deed. En nu een leven probeert op te bouwen in de rand van een uitzichtloze oorlog. Valerie Motmans, 22 jaar uit Houthalen-Helchteren, verhuisde op haar 14e samen met haar moeder naar Israël. Nadat ze eerst enkele jaren in het rustige zuiden woonde, verblijven ze nu in de buurt van Tel Aviv. Hier zijn bomalarmen dagelijkse kost. Bommen vallen hier 3 keer in de dag. De banken worden dan gesloten of gewoon het angst kom je niet meer buiten. Dan blijf je maar liever binnen voor het geval van de stranden zijn gesloten. Je kunt niet meer op strand gaan voor het geval van dat er iets gaat gebeuren. Uit interesse voor het land stapte Valerie ook vrijwillig het Israëlische leger in. Daar kwam ze tot enkele verrassende vaststellingen. Er zijn officieren die moslims zijn. Er zijn Israëlische Arabieren die in Jeruzalem wonen, in Jafo, in Haifa. Ze zijn moslims en ze zitten daar ook in het leger. Nu zelf zijn ze in Gaza aan het vechten. Het Westen heeft veel kritiek op de houding van Israël in het conflict. Valerie begrijpt de kritiek, maar nuanceert ze ook. We zitten hier ook met kinderen, met ouderlingen die er ook moeten gaan schuilen. En overlaatst hebben ze nog de afdeling van de pasgeboren baby's naar de bunkers moeten zetten. Ja, we zitten hier ook onder. Momenteel studeert de Houthalense psychologie in Tel Aviv en werkt ze naar vrije tijd als bibliothecaris. Ze hoopt op een permanente oplossing, maar die lijkt ver weg. 5, 6 uit het vuur gehaald en elke keer krijgen we terug bommen op ons gestuurd. Dus we hopen dat het dit keer wel door blijft duren, maar we hebben er niet veel hoop op.